Het is weer de tweede week van januari en dus is het haast weer tijd voor de Hienstekeuring, het eerlijkse hichtepunt voor alle liefhebbers van het Zwarte Goud. De komende 3 kwartier zit het Frieske Hiender centraal in de jinnige echte Hiensters podcast van Omroep Friesland. Hier aan tafel Hienstehouder Jelle van der Weijden, journalist en liefhebber Johanna Faber, juryvoorzitter Sabine Zwaga en erelid van de Hiensters podcast Henk Dijkstra. Welkom Olière. Mooi dat je er binnen. Jongens, die eerlijkse Hienstekeuring, is die dag van je belangrijker als alle feestdagen in december bij elkaar optelt? Nou, inmiddels voor mij nou wel. Ja? Als Hienstehouder eerst misschien wat minder. Ja, nou betekent er wel wat meer voor die. En voor jou, Johanna? Ja, stiekem eigenlijk ook wel een beetje, ja. Ja, dus wat een WK-finale van het WK voetbal voor mij is, of een Oversterrentocht, dat is voor Jim de Hienstekeuring. Ja, de Hienstekeuring, daar gaat niemand tussenkomen. Als ik een nieuwe baan had, dan zei ik altijd, ik ben het hele jaar, behalve die 3 dagen in januari. Het is belangrijker dan zijn eigen jitje, Henk. Dat is wel, denk ik, dat zeker is. Maar wat maakt het dan zo belangrijk? Wat maakt het zo speciaal? Nou, ten eerste omdat alle mensen komen die diezelfde passie eigenlijk delen als wij met elkaar. Ik denk dat dat een van de grootste factoren is. Die mensen komen je dan in dat weekend allemaal bij het zin. En dan hel je weer oude verhalen op en ja, dat maakt het gewoon heel bijzonder. Ja. En die prachtige Frieske Hienders Dat natuurlijk. boek erachteraan zeggen. Ik denk, we missen het nog wel. Natuurlijk wel het hinder. Dat denk ik het uiteindelijk wel. Ja, Je wil dat net missen. Nee. Je wil erbij wezen. Ja. Want Jelle, toch is toch van het eerst gewoon een hinder bij de keuring. Maakt het die dat extra zenuwachtig? Nou ja, dit hing er misschien wel wat van nou. Meesten die willen hem zien, het moet goed gaan. En als er het goed doet, ja, dan dekt er misschien ik weer wat meer. Dus ja, dan hing het nou wat van nou. Ooit wie het een mooie dag om te verbrengen. Ja, nou wordt het misschien heel mooi hier. Ja, maar het was dus zenuwachtig. Wat zou er misgaan kunnen? Nou, in principe weinig. Ja, toch? Ja, maar dan kan ik heel soort goed gaan. En dat is misschien dan wel belangrijker. Ja, wat mag er goed gaan? Wat was toch heel graag dat het goed gaat? Ja, als hij een goede ronde rent en de meesten we krijgen zijn enthousiast van hem wat wij het binnen. Ja, dan hebben we iedereen een voordeel bij. En we hopen natuurlijk, maar ja, er zit een jurylid aan tafel, dat er dan wat heen komt in zijn groep natuurlijk. Ja, precies. Ja, ik kan me voorstellen, dat is best wel een hele belangrijke taak. Je bent juryvoorzitter. Zeker. Jo beslissen uiteindelijk als een Hienst kampioen wordt, ja of nee. Nou, gelukkig ben ik niet alleen, want we zijn met z'n drieën. Hè? Ja, Collega's stoot Jan maar op Helliks die en oren. Popke van der Meulen. Dus we zijn met z'n drieën. En ja, we hebben, weet je moet je werk zo goed doen, want de hele wereld kijkt mee. Je hebt in de hal 10.000 man zitten, dus je moet wel heel goed kunnen uitleggen wat je doet. Zeker. En de hele vrouw die shot mooi. Hè? Ja. Want met al je livestreams, het is letterlijk hoe de hele vrouw. Zelfs Spaans, Frans, Duits, Engels, ja. Ja, Ja. Ik wil die net extra zenuwachtig maken. Nee. Maar het gaat nog. Zullen we even zien, jongens, hoe wordt het vliegen hier gier? Ja. Even de hechtpunten. We hebben 4 kanonnen van paarden over. Johannes, Tiemen, Jeppe en Martinez. We hebben gekeken naar de kleine details. Voor ons was er 1 paard die ons heel veel kippenvel bezorgde. Kampioen van de Hengstekeuring 2024, Jeppe 537. Ja, De kampioen. de jeugd. Geweldig. Een heel begrijpelijke kampioen Ja, in ieder geval. van alle kanten. Ja. Nog 1 keer wat paarden. Nog 1 keer met z'n allen. Voor de kampioen. Jeppe 5, 3, 7. Nou ja, dit is, wij zitten al jaren in de Frieske Hienders en dan de algemeen kampioen van de Hienstekeuring, dat is hetgeen wat je graag een keer mooi moet willen. En Joert valt alles op zijn plak. Dus dat is maar geen pennen te bestrooien. Ja, de winnaar dus van vorig jaar, Jeppe 4-3. Wie dat nou een verrassende winnaar, Henk? Ja, dat is zonder meer het geval. Want aan het einddag, Gerrit en ik, zitten er dan natuurlijk in diezelfde spanning als al die 10.000 mensen op de tribunes. Voor u weer dat ik een ontlading. Maar je dat eigenlijk net verwachten. En dat het dan toch gebeurt. En dat maakt het die dag dus best zo speciaal. Ja, want ze dienen ik voor het eerst mooi, toch, Johanna? Ja, klopt. Jeppe wie Hele jonge Hienders. Martinez. Ja. Ik de En Martinez ook. Martinez weer een jonge Hienst. Wie Zegt voor het ook- eerst maar. Zegt het wel onkom? Ja, stiekem wel. Want toen ze het eindexamen dingen in Exlo, het eindexamen van het Centraal Onderzoek, in november dus, 2 maanden verder Hienstekeuring, toen hier wij als jong, dat kan wel eens een goeie worden. En dat wie met Jeppe samen, wie met Martinez ik zou. Want die koe aan de hand heel mooi al zich zien laten. Ja, maar Jeppe 4-3, betekent het dan dat er 470 Jeppes binnen? Nee, dat zijn alle Hiensten. Dat zijn alle Hiensten. Ja. Maar lees het dus, wat is dat getal dan? Elke jaar had nog eens goedkeurd wordt, dan komt er dus een
sieverachtig. En elke keer rint dat siever op. Nou, we zijn ooit een keer maar 0 per jong. En door al die jaren heen zitten we dus nu op dik 400. Dik 400. Ja. En daar heeft hem trouwens ontwerksjoen van Simmer. Deze Jeppe. Ja. Wie is wat onder de indruk? Nou, dat was een heel groot verschil. Maar je zat er op een keuring zich manifesteren. Want toen kook Jeppe eigenlijk net bij waarom. Toen dacht ik, is dit nou de kampioen van de eerste keuring? Hij Dat stelde kan bij dus Botteloor. gebeuren. Ik wel eens een missie. Nou, die had Jeppe vermoedelijk. Ik gewoon dat Krijgt op die dag in de vakantie, daar stond daar op zo'n Simmerdag Delft. Sneu van Jeppe, maar ik ken er net omheen. Zij is. Nou ja, en ben je net nog een keer erheen gegaan om te zien van, heeft hij nou wel een goede dag? Nee, maar ja, hoe vaak zorg ik Jeppe? Die zit in Lunter. Nou, ik kom net alle dagen in Lunter. Nee, dat klopt. Nee. Dus, dat snap ik. dus ik ben heel benijd als er erin slaagt om nou zijn titel te prolongeren. Ja. Dus ook echt mijn grote belangstelling naar uit. En dat het net een eendagsvlieg wie. Dat zoek kennen. Ja. Jongens, ik voor je heb ik een aantal stellingen. En dan maken we zo kwart als mogelijk antwoord op Jan. En dan kunnen we de letter altijd rondkomen, Johanna. En dan kunnen we letter alles wat boel wel weer nuanceren. De eerste is voor jou, Johanna. Oh, natuurlijk. Natuurlijk. De hienstekeuring, dat is een glokspulsje. Ja of nee? Nee. Sabine, het Frieske hinder 300 te gaan oninteelt. Nee. Nee. Dat weer een hele duidelijke nee, hè? Voest dat zelf weg? Ja. Dat vond ik ook, ja. Jelle, voor een lietsefokker is het haast onmogelijk om een hinder op de keuring te krijgen. Nee. Henk, was jullie even vergelijken worden met de baron van Bassin Adriaan of met een van de 2 Muppets? Nou, luister maar, ik hier van beide. Je mag kiezen, hè? Drommels. Nou, onmiddellijk de baron, daar kom ik daar nou zo'n kwaad achter dat ooit een keer in die balken op de monitor stond had. Ik ken die hele baron net. De historie van dat verhaal ik net. Dus laten we het dan maar bij de Muppets houden. Bij de Muppets, doen we dat, ja? Doen we het gewoon bij de Muppets. Johanna, als je net weet waar Jasper Trij size is, dan weet je niet van hinders en kun je beter thuis blijven. Ja, zeker. Ja, oké. Sabine, als ik kritiek krijg op de uitslag, dan kan ik misschien wel 3 nachten net sliepen. Nee. Nee. Oh. Henk, zonder status quo is de keuring misleren. Nou, dat zit er dik in. Ja. En Jelle, de les is voor jou. Jelmer Chardon is mijn grote voorbeeld. Ja, ik ben politiek correct antwoord. Ik zeg ja. En waarom is dat politiek correct? Omdat ik een soort bij Jelmer ben. Maar hij is eigenlijk helemaal net die voorbeeld. Ik denk iedereen wel, van iedereen leer wat. Ja, toch? Ja. Maar vooral denk ik van Chardon, de eigenaar van de 4-vorig kampioen Jurre. Ja. Jou en Jogge 4, maar we er dan bij zitten. Als iemand kan managen, dan is dat jammer. Hoe heeft hij dat van elkaar gekregen, denk je? Piek op het juiste moment. En dat ken er. Dat ken er goed. Maar Turing, dat ken er met het zadel, maar die hing is goed. Ja, maar de keuring ken het misschien al wel beter. Ja, Johanna, is hij de Johan Cruijff van de Hiense sport? Nou, gist naar de voetbal. Kom op. Ja. Ja, ik denk het wel. Ja, als je doet Jurre had, ja. Ja. Ja, wel wat. Want wat maakt Jurre dan zo'n echte kampioen? Nou, het is gewoon een hinder, maar een heel cool karakter. En hij piekt dan precies op het moment dat het maat. Dan daarachter zijn rondje uit het maat. En ik mooi rucht vooruit. Gewoon op eigen voeten rennen. Dat maakt het je dan kampioen. Ja, en dan weer 4 keer achter elkaar. Ja, wie achter elkaar kampioen? Nee, net achter elkaar. Nee, dat net. Maar voordat hij je net, en dan zijn ze een heel soort meisjes, en dan stelt hij toch een beetje teloor. Ja, ik heb heel veel op Omroep Friesland uit moeten komen leggen waarom Jurre de baan moest verlaten. Nou, lees het nog 1 keer uit. Ik kan het makkelijk zeggen natuurlijk dat de rest net een fractie beter was. Maar kijk, er zijn ook dingen... Jurre zijn draf is fenomenaal. Maar we kijken niet alleen naar de draf. We kijken ook naar de stap, maar we kijken ook naar het exterieur van de hengsten. Het exterieur? Ja, het exterieur, hoe de hengst eruit ziet. Dat zijn 3 onderdelen, rasuitstraling, bouw en beenwerk. En Jurre wordt toch eventjes wat ouder. En die moest daarin zijn meerdere erkennen in de jongere hengsten. Ja, de nieuwe generatie eigenlijk. Ja. Maar ken hij het dan misschien toch nog weer voor een verrassingswaardje, Jurre, voor komende sneun? Nou, dat verwacht ik eerlijk zijn net. Ik Daar is de zou mooskreun. van het, nee, ik zou het hem van het gunnen. Maar wat Sabine al heel duidelijk aanhoudt, de leeftijd begint ik voor Jurre een rol te spelen. Dus het zou al heel bijzonder wezen als er dat stapje naar boven toch bij meidje kan. Ja. Ja, en wat is dan nou die dream eigenlijk? Want was er dezelfde kant op? Dat is volgens mij de jongste fokker. De jongste hienstehouder, ja. De jongste hienstehouder Ja. die het aanstaan op de hienstekeuring is. Ja. Wat is dan die dream? Meer hinders op een keuring krijgen, een eigen dekstation? Ja, hij stiet nou voor het eerst bij ons op de dekking. Dus ja, dekstation eerder. Maar ja, we hopen natuurlijk een paar jonge hiesten erbij te krijgen, mooi de tiert.
Zodat we vakkers een breder pakket kunnen aanbieden. Ja. En dat is het belangrijkste. En dan kan ik weer verder. Maar dat komt eigenlijk helemaal niet uit de Hienstervroot. Nee, totaal net. Nee. Die nooit weer automonteur. Ja, het is automonteur. Men werkt het in de zwaar. Ja, ze hebben er niks mooi. Maar ja. Dat is echt zo. Ja, ze hadden niks mooi. Nee, ze vindt het leuk. Daar net van. En als ze een keer met de voorrie, dan scoren ze de kuil dat ik wil trainen. Alleen nog, het is het bewijs dat je het werkie en je hebt er nog door, dan kun je je droom bevolgen. Ja, waar komt die passie dan bij? Ik heb Hinders altijd mooi voor. En ik ben opgegroeid bij verschillende Hinsterhouders. Een soort mooi doen, een soort stage doen. Ja, dan krijg je wel mooi dat het werking is. Maar als je het willen, dan moet je het terugzetten en dan moet je direct vergeten. Ja. En net denk ik, zal ik het wel, maar gewoon denk ik dat het. En de ouders hier zoiets van, hij wil een hobby, dan maar Hinders. Ja, nou dat. Ja, de ene keer de voetbal horen dat Hinders. En ja. Ja, zeg je dat al vaak. Hè? Sabine, kun je jou die allereerste Hiensterkeuring nog herinneren? Ja. Ik ben opgegroeid bij familie Jan de Wolf in Broek. En die nam mij vroeger, toen ik 12 jaar was, al mee naar de Hiensterkeuring hier in Leeuwarden. En ik weet die momenten nog dat ik daar op die tribune zat en wat het met me deed. Wat deed het? Ja, pure passie. Intens gelukkig zijn. En dat waren gewoon de dagen van het jaar. En sindsdien heb ik eigenlijk ook nooit meer overgeslagen. Echt niet? Nee? Nee, echt niet. Oké, en dit wordt nou die zo'n 30ste hier? Ja, Klopt het ook? nee, het was 38ste hier. 38ste hier? Ja, Hartstikke nog een jubileum. 39ste hier. Nog een 30ste Ja. hier? Dus stak hem hier een jubileum? Ja. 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 Maar en dan, ik was het haast net tevreden, Henk. Hoe vaak komt het al op een Hiensterkeuring? Nou, dat zoek ik niet wat wij net eerst opleggen je kennen, maar ik ben wel van jongs af gewoon al gek van Hinders. Ik kom net van uit Hienster familie. Mijn huid heeft wel altijd met Friese Hinders stuurt. Wie zelf geen vakker, maar dat geldt voor Sabine eigenlijk ook. Die komt ook net uit de Hiensterwereld. En toch, ik heb het stokje van mijn huid genomen. En ik heb er een zoon die het stokje hopelijk van mij haast mee neemt. Die heeft toch wel dezelfde passie als ik. En als mijn vrouw, want dat moet ik net vergeten. Mijn partner is lieke wichtig in dit verhaal. Want als je met Friese Hinders zo'n gong is, dan is het een kwestie voor de hele huishouding. De muziek staat. Het dat nooit zo, was ja? best. Ja? En dan maak ik natuurlijk ik stomme graag even voetballen. Maar dat even terzijde. Nee, maar dit is geen voetbalpodcast, hè? Nee, dit gaat door Hinders. Misschien nodig er me daar nog een Nee, keer want uit. ik kreeg al op een vingerstick door Johanna. Dus het was net nog een keer te van. Maar nog eventjes, hè, want Jo bent dus vastzitter van de jury. Ja. Dat is natuurlijk een enorm belangrijke taak. Ja, Want die belangen die ben ik zo enorm. enorm. Ja, lees dat eens uit. Wat zijn die belangen dan? Ja, Jelle heeft het net al uitgelegd. Hè? Als jouw hengst zich goed presenteert, dan kan dat resulteren in meer dekkingen. En iedere hengsthouder die ziet een positieve spin-off voor zijn station als zijn hengst hoog eindigt. Dus ja, iedereen wil winnen. Maar in mijn oren worden even kwart zijn, het gaat om yield. Ja, in die end. Ja, in die end gaat het om geld. Je moet er voor komen een keer. Dat is simpel. Elke Ja. dekking is toch weer Ja. Ja. Maar ja, ik probeer altijd wel, en dat heb ik vorig jaar in mijn voorwoord ook gedaan. Hè. We moeten niet in de fokkerij, we hebben het ook al net even over Intelt gehad met de stellingen. We moeten niet zomaar blind achter een kampioen aanlopen. Want fokkerij is veel meer dan dat. Je moet kijken naar welke hengst bij je merrie past. En of hij nou op kop staat of op de laatste plek, dat maakt niet uit. En dat probeer ik in mijn toelichting ook altijd mee te nemen. Ook de hengst die op de laatste plek staat, die moet gewoon nog een goed verhaal krijgen. Want het zijn allemaal goedgekeurde hengsten. Het zijn de beste hengsten van de wereld. Zeker, maar uiteindelijk moet er wel één kampioen worden komen en één reservekampioen. Ja. En nou, wat gebeurt er nou? Want je schreef ook al van, we zijn bij je strijden. Ik dacht het net alleen. Nee, absoluut niet. Nee. En dat is mooi. Ja, absoluut. Maar wat nou als je het met je trein totaal oneens binnen? Dat is nog niet voorgevallen. Nou, rek je er maar op, dat komt een keer. Ja, maar dan mooi ze mij bellen en dan wie ik die instond. Dan wordt het waar. Dan wordt het waar. Ja. Nee, maar wat doe je dan? Nou ja, je moet gewoon goede argumenten. En als voorzitter heb je dan de taak, als je er niet uitkomt, dat je de knoop door moet hakken. Want je kan niet uren en daar blijven discussiëren. Nee, dus uiteindelijk is dat vraag toch, dan is dat toch de argumenten. baas Nee. Zo zie ik mezelf niet. Ik ben de woordvoerder van het clubje. van het clubje. Ja. Maar uiteindelijk moet er een knoop terughakt worden. En als je me net eens worden, dan hakst de knoop terug. Nou, dat is mijn taak, ja. Ja. Maar ik zou daar best wel een beetje zenuwachtig van worden. Dat was ik ook wel, maar het wordt steeds beter. Kijk, ik mocht 2 keer online oefenen in de coronaperiode. Toen heb ik het online zonder publiek mogen doen. En dit wordt nu de 3e keer in het WTC. En de eerste keer dacht ik ging op. Ik dacht, ik wil niet meer. Wie wil met me ruilen? En vorig jaar ging het al een stuk beter. En als ik eenmaal in die baan sta en als ik mijn mond open doe, dan gaat het wel goed. Dan gaat het wel goed. Ja, en dan ben ik in de flow. Maar tuurlijk, je bent het zou
niet menselijk zijn als je niet zenuwachtig zou zijn. Want je staat daar gewoon met zoveel mede-juryleden om je heen. En alles wat je doet wordt breed uitgemeten. Ja. En iedereen heeft een favoriet, heel veel emotie. Dus je moet echt heel goed bij jezelf blijven. En als het publiek het er niet mee eens is, Ja. laten ze het ook wel weten. Daarom. Ja, maar boegeroep. Ja. Ja, maar daar wil je net warm of koud van, toch? Nee, inmiddels niet meer. Anders kun je ook geen inspecteur zijn bij het KFPS. Nee, precies. Maar elke niet had zijn eigen favoriet. Had jij een favoriet? Ik zei al meerdere favorieten, maar niet gewoon op persoonlijke titel. Maar niet voor de. Dat is altijd heel mooi. We beginnen 's ochtends en we weten niet hoe de dag eindigt. Dat hebben we met Herre gehad toen die kampioen werd. Als je mij geld had gevraagd van hoeveel geld zet je erop, had ik gezegd van nee, die wordt het niet. Maar je ziet gewoon hoe die paarden zich ontwikkelen gedurende de dag. En dan komt er vanzelf een kampioen naar boven. Ja, nou ja, want we zijn niet, kijk al, de belangen ben grut. Want er gaat een heel soort yield in om. Hoe volle yield eigenlijk? Nou ja, als een hinder het goed doet, ja, dan kan er hem voldekken. Nou, een hiers voldek, maar 180 merries op dit moment nog dekken. Ja, keer €1000. Dus €180.000. Dat kan het opbrengen. Voor de snelle rekenaar. Ja, heel goed. Die net een heel hele goed. ingewikkelde som, Nee, maar goed. nee. En maar wat is dan een goed Fries kinder? De kampioen, wat is die dan wurg? Ja, als hij voortbreekt €800 en de rest is emotie. Ja. Oké, Ja. zeg je het? Ja. Wat Waarde een van- voor jou. Ja, wat ik Ja, eigenlijk is Ja, dat. het- Nee, maar dat is toch zo, als je de kampioen... Ik dacht, ik geef misschien wel miljoenen. Nou, hij is meer burger die net kampioen wordt, zo simpel is het. Ja, maar Ja. iets concreter graag. Ja. Hoeveel is de kampioen aan zijn wurg? Gitu ton, Tonnen. Ja. Tonnen. Ja. 2 ton. of de rest. 3 ton. Ken meer. Ja. Ja. Ja, hoezo zou dat je noemen? Nou, ik denk dat ze voor meer dan een paar ton de grote plossen oergaan. Hè? Want dan ben je alle rieke Amerikaan of Mexicaan of nou, worst ik maar worst. En die hebben een dikke beurs en die hebben er alles voor oer om zijn statussymbool, wat een Ja. kampioen van de hienstekeuring is, om dat thuis te hebben. En met de pronkje. Het zijn de vriendenkring en het zijn de familie en nou ja, neem het maar op. Ja, maar dat is het dan vooral. Als je een kampioen hebt, dan kun je vooral met pronkje. Tuurlijk. Dat is het. En vooral in het boeteland. Hier is het tot oors, denk ik. Want ja, hier pronk je er wel mee, maar hier is het ook een onderdeel van jouw bedrijfsviering. Dus dat levert extra wat jij al aan jou, het extra inkomen op. Zo simpel is het niet wezen. Ja. Maar ja, het liep natuurlijk wel mooi. Iedereen denkt nou, die dit shirt, van ja, die hinders zijn heel soort wurg. En ze brengen heel soort op. Maar het kost ik een hele hoop. En Wat kost het? Nou, voordat je er binnen ben je al een ton 40. Voordat die goed keurt. Maar 1 hinder. Ja. Ja. Dat kost het al een ton. Voordat die goedkeurd is. Ja. Ja, je moet hem als vallen kepen, je moet hier en op passie. Nou, dan moet het getraind worden, hij moet voor de keuring. Dan moet je het centraal onderzoek nog een keer in. Dus ja, je bent al een heel traject verder voordat je hem z'n 4 hebt. En dat kost ik al heel wat. Dus ja, het liep het heel mooi. Nakomeling onderzoek. Ja, nou, dat kost ik nog een keer 24, 50.000. Dus ja, iedereen denkt, hij brengt een soort op. Maar het kost ik een hele hoop. En aan het einde van de streep hoor dat je dan wat aan doen houden. Ja. Ja. Johan, het lijkt mij soms wel haast onmogelijk om al die... Ja, ze liet je al die, voor mij als leek, al die hinders liet je wel wat op mijn koor. Maar uiteindelijk hoor je de toppers oer. Ja. Het is toch hartstikke lastig om uit al die toppers dan echt nog de absolute kampioen uit te pikken. Als het door de hienstekeuring heeft, zeker. Maar ik als het door gewone keuringen heeft, dan derde goeie in het ziekje. Dat is soms al dreig. Ja, maar die de verschillen echte zijn toch goeien, die minimaal? vallen meteen wel op. Hè? Er zijn een paar hinders die vallen qua rasuitstraling, qua holtje en qua exterieur. Hè? Hoe het ze bouwt binnen, zeg maar, vallen ze soms meteen al op. Er zijn een paar die wien dat direct. En, Neem eens een peer, neem eens een peer namen. Berber van Brabantshof is daar wel een van. Mary die het centrale keuringkampioen West had. Nou, ik herinner me van mijn eigen ervaring nog dat ik op die keuring kwam, werd hij voor het eerst kampioen werd. En toen moest hij nog mjetten worden. De voorbrenger sting bij hem kleer om mjetten te worden. Ik raande langs. Ik dacht, hey, wat een leuk beestje. En ik zei nog eens een keer, zo, oh, goed onthouden. En ik zag hem in de baan en aan het eind van de dag wie het wel de kampioen van die vak daar. Ja. Dat betekent dus al dat in is, die bloot je bij. En nog steeds, als die just. Maar dat is mijn bepaalde hengsten. Ik was haar. Neem eens een peer hengsten. Ja, dat is wat moeilijker. Ik denk met Tino Heren vond ik wel direct al een aansprekende hengst om te zien. En van de allerjongste lichting, die Nisse, een hele leuke. En die vorig jaar tijdens de tweede bezichtiging direct bij mij al opvoelde. Ik dacht, hey, dat is een leuke. Nou, die is nou uiteindelijk ik dekhengst worden. Ja, dat ben af en toe gewoon eens een peer dat je denkt, ja. Ja, maar Henk, die verschillen binnen soms toch echt minimaal? Ja, maar dat is ik wat Sabine straks al uitlegt. Dan begin je toch de details, denk ik. Ja, dat bepaalt uiteindelijk de volgorde. Dat zijn moest allemaal- eigenlijk wel een hand van voorbeelden, zoals dat eigenlijk zelf maar te kennen. Dat denk ik wel eens, en dat zeggen wij hoe sneu en ik wel eens. Eigenlijk zoals dat
via de microfoon aan moeten kennen, aan ik het publiek. Wat dan uiteindelijk bepalend is voor dat we de kampioen. En daarom is die reservekampioen. Ja, ik zal beter mijn best doen om het uit te leggen. Ja, maar Henk, heeft toch wel eens om het is al zo lang mooi. Ik als commentator bij Omroep Friesland, dat is toch toch van, ja, dat wordt de kampioen. Dat kan net missen. En dan komt de juryvoorzitter en dan wordt hij dus geen kampioen. Nee, maar dat is heel simpel te verklaren. Ik heb een persoonlijke smaak. En die kan correct wel wat anders wezen als die van de voorzitter van de jury. Ja, maar het gaat niet om mijn persoonlijke smaak, hè? Want, Nee. Maar dat is altijd wel belangrijk om te weten. Want het Friese paard wat ik op kop zet, is niet altijd het paard wat ik ook mee naar huis zou nemen. Hè, als we daar in de baan staan, dan staan we daar in opdracht van het KFPS. En dan moeten we ons houden aan het vakdoel. En daar objectief beoordelen we op die hengsten op. Ja. En dat moeten we uit kunnen leggen. Maar inderdaad, de verschillen zijn zo klein. Het zijn allemaal tophengsten. En helemaal als je in de kampioenschappen zit, dan zijn het gewoon afwegingen van... Ja, bijvoorbeeld vorig jaar die jonge hengsten. En wat we heel positief vonden van Martinez en Jeppe is het karakter. Het was de eerste keer in een entourage. Ja. En die dieren, het Friese paard, het karakter van het Friese paard is ontzettend belangrijk. Die dieren waren gewoon, die liepen hun rondjes en het deden ze allemaal niks. En als ze iets moesten doen, dan waren ze er en ze stonden stil en dan was het ook goed. Ja. Nou, dat was voor ons ook wel, heeft medegespeeld. Ja. Ja, nou, en ik zit dan meer als stuurliefhebber tussen langs de kant. Ja. En van die passie beoordeel ik zich eigenlijk. Ja, dat snap ik. Deel. Ja. Maar het bloed, dat zeker ik altijd bij. Ik ben geen jurylid. Nee. Ik ben alleen maar een fokker en een liefhebber. En van oudsher is het natuurlijk een draffeestje. Hè? En daar willen we een beetje van af. Ja, dat is wel eng, dat is, vroeger hadden we ook wel de hengst met de beste draf. Altijd. Ja. Er is nog nooit een hengst met de beste draf dekhengst geworden. Nee. En weet je, tuurlijk, we hebben een stukje cultuur. We hebben een stukje folklore. En die draf is ook heel belangrijk. Maar we proberen steeds te benadrukken. Er is nog meer. En die stap is niet heel sexy of weet ik veel wat. Maar ook een goed stappende hengst die kan heel ver komen. En dat kan dan net het verschil maken met een andere hengst die iets minder stapt. Om toch het kampioenschap op te eisen. Ja, zeker. Ja. Maar nog eventjes Henk, als Sto dan steeds maar een orenkampioen in de holle hier is. En die wordt het dan net. Stapt dan een leak op Sabino? Nee, want die leidt nogal heel duidelijk uit waarom had ze docht wat ze docht. Ja, hoe ze het docht. Ja. Nee, maar waarom moet zij weten hoe ik daarover denk? Dat is helemaal net interessant. Nee, want het bloed een persoonlijke beoordeling van mij. En die hoeft net te corresponderen met de uitlees van Sabine. Ja, helemaal niet. Wat is in die eigen het allerbeste hinder ooit wat nooit kampioen worden is? Dat is een hele moeilijke vraag. Is dat een moeilijke vraag? Ja. Dat kan je net echt zezen. En het is dus door 2 rondjes draven en een rondje stappen in de baan. En dat wil net zeggen dat dan de kwaliteit is. Dat hinder heeft natuurlijk volle meer kwaliteit. Want 6 weken later voor de Chase of voor een concours wijn of zet er een ruiter of een Amazon op. Kent een heel oor hinderliekje als dat die docht in de baan aan de hand. Ja, en daarmee die sport is zo belangrijk. Ja. Dan kun je er elke dag van genieten. En 1 keer per jaar op bekeuring zou het soms volle minder dan elke dag willen werken. Precies. Nou, dat is maar ijzer bijvoorbeeld. Ja. IJzer die excelleerde in natuursport. Ja. Nou, en dan wie gewoon net een betere als ijzer voor de G's. Ja. En dan kwam er op bekeuring. En dan miste de steunkrek. Die is dan voor de karre wokkoers Jan. Nou, maar verbrengen de neerst. Ja, en dan wordt het krachtkrek even anders dan dat er voor de karre doen. Ja, snap absoluut, ik. Ja. Absoluut. Terwijl als er hetzelfde dier wat er voor de CS dier onderhand er, dan kwam ik er niet in de rond. Dus ja. Bijzonder. Ja, Hanna, doe schroest artikelen over het Frieske hinder. Dan maak ik foto's. Ja. Mag ik denk gewoon journalist nemen? Ja hoor. Ja, toch? Schroest er een heel soort artikelen over dat het al jaren hommeles is bij het KFPS? Nee. Dat doen we net. Nee, laten we net. Nee, dat school ik het lauwstuk een beetje terug naar een collega. Want ik ben voor het stamboek wel eens aan het werk. En dus doe ik dat lauwe net. En dus heb ik het ik heb meer over de hinders en over de evenementen dan over... riegeltjes af en toe was wat, maar net te volle persoonlijke dingen. Nee, precies. Want hoe kan het nou, jongens? Want we hebben hier al je zaakkundigen rond tafel, dat het daar al jarenlang hommeles is. De bestuursleden, directeuren, juryleden, ze gaan al je rollenbollen toestritten. Ja. Hoe kan dat nou? Ja, als we de oplossing hadden, dan was er geen probleem, denk ik. Nee, het is ontzettend jammer. Dat kan ik wel zeggen. En het Friese paard verdient dat ook niet. Ik denk dat als we met z'n allen het Friese paard op één zetten en over onze schaduwen heen stappen, dan moeten we weer een hele goede stap vooruit kunnen maken. Ja. Henk, hoe zou dat je noemen dat het al jarenlang ellende is? Nou, ten eerste vind ik dat verschrikkelijk spietig.
aan de andere kant stel ik wel vast dat ja, voor de buitenwacht misschien wel heel interessant is, maar voor de echte liefhebbers van het Frieske hinderspelen dat wat minder. Ik hoop mij Sabine dat de rest nou eindelijk eens bij weer omkomt. Want er had geen één, ik maar enige voordeel aan. Maar hoe moet die rest dan weer omkomen? Heeft dat een idee? Hoe moet die rest weer omkomen? Een stabiel bestuur in de eerste plek. We hebben nu in de laatste 4 verschillende voorzitters aan. Nou, dat is net bevorderlijk, denk ik, voor een stabiel bestuur. Maar nou ik weer een tijdelijke voorzitter, toch? Nee, nou vast, tenminste voor zover het mij bekend is, vast voorzitter worden. En ik hoop dat onder leiding van deze nieuwe voorzitter de rest op bestuurlijk niveau weer omkomt. Bloed Oranje dat er wel opvallend een heel soort mensen van het kantoor over het been binnen. En ja, dan kan je jou vragen, ja, waar komt dat van? Waar komt dan die onrust? Waar komt dat puur alleen maar van de bestuurlijke onrust? Dat zien. Waarom had ik op het kantoor? Ik zou het net zitten kennen, want daarvoor zit ik er te 4 jaar. Ja. En dan niet kijkt hier meteen nog hoe de zwarge, hoe de inteelt hè, bij het Fries Kinder. Is inteelt echt een bedreiging? Misschien wel, misschien ik net. Maar kijk hoe dicht zit bij, maar iedereen had zijn werkkunde. Een hele mooie KFPS-site, daar kunnen we al hier op inloggen als je lid binnen. Dan ken je hinstekeuze maken, dan weet je gelijk wat inteelt is. Als je dat machinaal dat probeer te beperken, dus onder die 4% te houden binnen die 6 generaties, nou, dan kunnen we het heel lang nog vooruit. Ja, dan maken ze geen zwaar gaan stateren. Nee, iedereen die moet gewoon kritisch in naar zijn hinstekeuze. En net te dicht maar de inteelt denken. Nou ja, verwantschap hebben we dan ook nog een keer. Dus hoe verwant binnen hier normenkoor. Ja, daar kun je rekening mee houden. Maar je moet je niet helemaal leiden laten erdoor. Nou, nee. Je moet de informatie die je hebt met je broeken, maar je moet vooral je eigen keuze blootmaken. En die onrust, had die misschien bij de KFPS, had die misschien een beetje te krijgen, maar die inteelt of net? Nou ja, er moeten natuurlijk ook maatregelen genomen worden. Hè? Misschien ook wel hoor, want kijk, we hebben altijd geselecteerd op kwaliteit. Het paard wat het mooiste eruit zag en het beste kon bewegen, die werd ster of kroon of iets dergelijks. En omdat wij een gesloten fokkerij zijn en met inteelt te maken hebben, moeten we soms keuzes maken om minder verwante hengsten te gebruiken, die toch kwalitatief misschien wat minder goede nakomelingen geven. En het is heel lastig om daar een beleid op te maken. Hè? De hengstenselectie ook. Eerst koos je gewoon puur de beste hengst uit om dekhengst te maken. Maar nu moet je ook rekening houden met hengsten met een bijzondere bloedvoering, die je ook goed moet keuren. En dan wordt het voor mensen heel moeilijk om alles te volgen. Want ja, je dwaalt misschien een beetje af van de lijn die je normaal gewend bent. Maar ook de mensen die in de fokkerijraad zitten, die het beleid moeten maken. Heel moeilijk omdat. Dus ik denk dat we gebaat zijn met z'n allen bij een heel duidelijk beleid. Dat iedereen weet waar we aan toe zijn. En dat we dan weer een beetje de rust op kunnen zoeken. Elke ding is hier om tafel? Ja, ik denk het wel. Ja, het is gewoon heel dreig, omdat er heel veel partijen betrokken binnen bij het Frieske Hinder. En dan hebben ze door de hienstenhouders en door een gruttevakker en door een lietsevakker. En alles wat daarbij komt, om dan het beleid zat te maken dat het voor iedereen passend is, dat is net makkelijk. Exact. En wat Sabine ik zei, als je heel erg die best doet om een zo laag verwant mogelijk hinder te vakken, en die krijgt dan eigenlijk alleen maar de deksel op een neus op een keuring. En dan is dat heel frustrerend voor een vakker die het heel bewust en aan de gang geweest heeft. En als dan daar net een waardering voor waarom krijgt, is dat best wel Ja, en daar moeten we dus heel goed beleid op hebben van hoe gaan we in de toekomst niet alleen in de hengstselectie, maar ook met merkkeuringen mee aan de slag. Dus we zitten eigenlijk in een overgangssituatie. Ja. En dan kan het rommelig worden. Ja, nou, en ik denk dat rommelige eruit, maar toch een stabiel op het kantoor stabiele ploeg te hebben, maar ik in het bestuur. Ze moeten ook de tijd krijgen om dingen te kennen ontwikkelen. En als er te vaak iemand weer uit maakt, dan blow alle stappen wel eens. Ja. Nou, dan kom je net verder. Dan we werken wat fouten maken, zo simpel is. En je wil ergens naartoe werken, maar dat iedere keer weer stoeket, dan. Ja, dat is zo, daar lopen we ook tegenaan hoor. Dan heb je een bestuur. Nou, voordat die ingewerkt is, zijn ze een aantal jaren verder. Ja. En wij zien gewoon binnen de inspectie bijvoorbeeld dat er bepaalde dossiers die blijven gewoon jaren liggen en die komen elke keer weer terug. Maar voordat er een klap op wordt gegeven, ben je misschien al zo weer 8 jaar verder. Ja, en dat is natuurlijk, niet dat werkt het net stimuleren. We hebben wel een hele grote ervaring, bestuurlijk met name, kwijtrekken. En dat is voor de nieuwe generatie net zo makkelijk om die oude dossiers en op kantoor om dat allemaal weer op te pakken en om dat thuis in te rijden. Exact. Ja. Dat is het probleem. Ja, maar net sinds al die onrust en al die reuring, hebben we elke keer wel een heel mooi evenement.
Nou, Zeker. Zeker. niet Ja, evenaren. Ik denk dat er wereldwijd geen show is wat stamboek Die betreft mooier is die dan mooier dit. is dan het KFPS. En waar meer mensen op Zelfs het afkomen. WK voetbal net. hè? Zelfs Nee. het WK voetbal net. En de Oversterren dacht ik net. Nee. Nee. laat het. En het bijzondere is ook, als die hengstekeuring die weer aankomt, dan vergeet iedereen alles. Dan is iedereen blij met elkaar. En Ja, dan zij is het. Ja, maakt iedereen dat is wel plezier. saai. En dan is het Friese paard die weer op één staat. Bij het En, bindmiddel. En zij ja, rijdt en dan het dik. hoop je ook een keer dat na die hengstekeuring die vibe een beetje blijft bestaan. Ja. Ja, dat Ja. is het regen van alles. Want Jelle, ik zei al, hè, dat bent de jongste hienstehouder. Maar hij heeft op een hele jonge leeftijd ook al een eigen hiender kocht. Ja. Maar dat wie net een Frieskinder. Nee, die hoor ik wel. En ze winnen tussen kent ze blij maar. Oh nee, vertel eens. Nou, wij helemaal geen plak om hinders te halen. Oh. En ik kwam Je bij gewoon een rijtjeshuis en je denkt, Ja, ik kom thuis mijn hinder. Ja, we in het Nijbouwhuis in het Dwarp. En ik kwam thuis en ik zei, ik heb een vaderkracht. Ze zei, die kerst net halen. Nou, ik zei, dat is al geregeld. Ik moest 4 middags in de weekend moest ik melken. Ja. En dan konden we die boer staan. Nou ja, toen ben ik toch weer. En nou, later kwam er nog in bij. Toen mocht ik vastkwaliteit en ijskwaliteit. En En wat voor hinders wie dat? weer een cruisingje. Maar ja, Appaloes en je moet stippen. Ja, dat ben ik net volle weer aan elkaar. Maar Maar de hesten toch altijd of net? ja, eieren nog steeds. Oh, Ja, oké. ja. Ja. Ja, Oh, dat is wel bijzonder, ja. ja. En wanneer heeft dan die omslag maken naar het Frieskinder? Ja, dat is misschien een keer zo op het paard kwam. Ja, je vindt hem natuurlijk wel mooi, maar op een gegeven moment ken je een keepie. Nou ja, had je Dat is de dan lotterij woon. Nee, net is. Nee, Oh. zo moet ik het al uit YouTube werden. Heel dat vooraf. Ik kost net al een pitton. Oh, nee, Dus, dat dat scheelt wel. Nee, dus ik ben ook wel goed keper. Maar ja, dat is op paardkamer. Ik heb eerst een keer wat hinders uitbracht verhoren. En daar ben ik vriezen. Nou ja, toen koek ik dat hinder in kepie. En zo ben ik weer verder gegaan. Ja, Ja, maar het mooie is dat ik denk van, het zie je niet waarom, als dat bij Jelle aan tafel ziet als jongmantje en dat hij zei van, ik wil ooit een hengstenhouderij hebben. Ja, Ja? Nou, ik zei, dit hier kunnen we het afvinken. ja, ja heel leuk. zeker. Dus Hoeveel lachen. hinders heeft nou op stal? 24. 24. Ja. En hoeveel ben je van jezelf? 4 of 5. Ja. Jou of 5? Ja, Ja, want Wardi, oké, daar ben vertel. je voor een gedeelte van. Ja, Hè? ja. Van een treden ben je eigenaar Ja. van Wardi. Ja, dat klopt. Ja. En hoe is dat om dan dat die hinder eigenlijk aansluit bij de hienstekeuring is? Ja, het leidt een bepaalde druk leidt het op je, dat misschien wel. Maar ja, je kan je wel druk om uitzien. We kennen de beelden zien, hè? Dit is 2000 joggetje. Oh, dat vind ik wel leuk. nou. Zeg maar die is jong. Dat is het. Ja. Ik denk dat heel Tjerkwiet voor de buis zit nu. Ik hoop het. Maar hoe is het om die eigen hinder op een keuring te houden? Dat lijkt me toch wel echt heel bijzonder. Ja, dat kan ik die precies nu, kan ik het die vertellen. Maar het is, nou het taalleven is natuurlijk al mooi. En je krijgt heel soort vragen van, gaat er kampioen worden of net? Dit die kampioen worden of net? Nou ja, heel simpel kan ik het antwoord, Jan. Hij had ooit een keer op kop stond van zijn rubriek. Ja. Hij kent het dus. Alleen, hij stiet net lang buis op stal. Wij moeten aan hem wennen, hij moet aan ons wennen. Ik weet net hoe de derde reageren. Dus dat is puzzelie. En ik hoop dat al die stukjes te plak vallen sneuren. En dat iedereen van hem geniet, zodat wij het elke dag van hem dagen. Ja, maar al die puzzelstukjes die maar op een goede plak vallen. En maar kijk, hoe lukken. reageert hij op het publiek? Dat heb je echt nooit oefenen, kind. Nee, die entourage, wij hebben dus net zijn entourage zien lauwert. Ik denk er niet in. En zien je toen het mannen op de tribune. Ja, ik ken ze tussen die ze hadden. Dus dat oefen niet, dat lukt niet. Nee. In die nijbouwwenning, Danny. Ja. Ja, nee, precies, dat was net. Nee, dus zo simpel is het. En dat kun je het oefenen. En het blauwe beesten. En ze hoeven maar kijk een keer te schrikken of een keer eruit te wijzen. En iedereen vindt dat prachtig, maar dat volk. Dat oorhinder vindt het wat minder mooi. Ja. En wat ik misschien voor mijzelf het belangrijkste vind. Ik ben misschien daarom iets meer een sparter dan een keuringsliefhebber. Ik vind het volle mooi dat ik elke dag maar zijn hinder in het werk kan genieten. En één keer per jaar op een keuring dat er heeg staat. Ja. Nou, Zo zit het. en de Friese hinder gaat toch om karakter. Ja. En ik heb lauwer iets die elke dag van die werkje wil, waar plezier uit beleeft. Dan één keer per jaar die op het keuring goed dat. En de rest van het jaar misschien net wel. Maar Mag ik 4 het, ja? minuutjes. Ja. Ja, Maar maakt het zijn dat het hinder- Frieske hinder extra speciaal? Dat hij Ik gewoon denk een wel. uniek karakter heeft? Ja, Absoluut. Ja, natuurlijk. bij uitstek. Ja. Als de oma's in de skeuren komt of jongens en dan lost die voerrondje en ze begroeten die hinnetje en wel als dan die kapjes ongesjost, dat mag je dan aanspreken of net. Maar meestal griept het Frieske hinder hier wel. Ja. Ja, Jelmer Chardon ziet je Eveline hier en die zei dat is altijd het mooiste moment van de dag. Ja. Ja. Ja, Al die hinders. Ja. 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 Ja, Even je is in contact strie maken. omrennen in de industrie en ze stinkt te brak eten. Ja, het is elk moment weer mooi. Ja. Ja.
Ja, dat heb ik eerst helemaal te glimpje nek. Maar het karakter doet ik heel wat. Hè. Ik ben nog gastouder thuis. Ik heb dan wat Lietse band. En ik heb dan een oude run van 21 rennen. Maar die Lietse bandjes die dan, nou, hier is 5, 6, die zitten van... Hanne, ik wil helpen, maar de hoppers. Nou, en dan kennen ze die oude run. Maar gemaakt maar naar binnen nemen. Dat karakter van dat Friese kinder is zo verschrikkelijk en ongelooflijk. De meeste, laat ik het zeggen. Ja. Ja, en dat is het mooie. Dat die Lietse bandjes. Ik wil zeggen, oh, ik wil helpen met de hoppers. Nou, hoe mooi is dat? Ja, dat lijkt het mij fantastisch. Ja. Waar verheugen je nou het meest op, jongens? Komende sneeuwen. Wat wordt nou het... Nou ja, van Dijk ken ik wel een inschatting mondje, Jelle. Maar spreek het toch maar gewoon uit. Nou ja, net hier is dat er heen zou komen. Het is gewoon vooral het hele sfeerke daar. Dat is al heel bijzonder. Het volk daar maar elkaar. Iedereen leeft erheen. Fries Ginder is gewoon emotie. Sowieso de hele Hiense sport. Ja. Maar ja, dat we emotioneel mooi genieten. En dat is misschien wel heel uniek. Ja. Dus Maar zullen we Sabine even vragen hoe het klinkt als ze de naam Wardi 409 uitspreekt? Want het kind nou, toch? Het kind nou. Hoe Mag zoekt ik het gewoon zeggen? Ja, je mag het gewoon zeggen. Kampioen Hengstekeuring 2025, Wardi 509. Dat is mijn ringtoon. Dat vind die ringtoon. Ja. Maar dat is nou wel, dat is toch fantastisch. Hè? Het ultieme moment natuurlijk. Maar toch staan Jelle, dat echt de win winnen. Nou ja, dat weet ik op dat moment pas. Maar ik denk dat ik liep de kroeg op Berlin Mouwhuur. De hele kroeg al hier. Maar zo is in het kerk. Ja. Voor het hele weekend lang. Ja. En waar verheugt je die echt vooral op? Nou, op het slot natuurlijk, want de bouwst ik als commentator, maar eigenlijk al die zien toe, die bouwen een stukje spanning op. Nee, de absolute ontknoping waarop het Sabine Zwaga die verlossende woorden spreekt. En dan springt ze omheen of net, dat doe ik meestal wel. En dan komt status quo los. Ik nog, hè? Ja. En dan is het feest in de tent. Of net dan? Ja, maar status quo, doen ze dat trouwens speciaal voor jou? Jazeker. Ik denk het net. Nou, het speelt wel mooi, denk ik. Ja, toch? Ja. Ja, toch? Dat is het moment, hè? Ja. Voor jou. Nou, hoe dat ontstaan is, weet ik eigenlijk niet. Maar ik vind het gewoon wel muziek die er geweldig bij past. Als het mensen makkelijk mooi wordt en enthousiast wordt, hoe het alleen die eerste gitaar heeft, maar jij het al litten. En ogenblikkelijk je zien en ze staan eroverheen. Ja, dat is een hele belangrijke rol ook van Bert de Ruiter, de speaker en Koopmans de muziek. Hè, die Koopmans is ervan bezig. Maar zonder die muziek, het is inderdaad zo'n geheel. En je voelt het opbouwen tot het eind. Klopt. En het is gewoon magisch. En dat ik geniet van elk moment dat ik daar sta. Maar die ontknoping, dat is gewoon... Ja. Maar 's ochtends vroeg, voordat de keuring begint, dat Bert de Ruiter het al voor elkaar krijgt om de weven in die toko. Bert de Ruiter is al mooi. onmisbaar. Dan heb je er al zin in. Ja. Hey, jongens, wat zijn de favorieten, jongens? Ik heb het al een paar keer gevraagd. Ik zal het net nog een keer vragen aan de vastzitten van de jury. Maar wat zijn de favorieten? Waar moeten we nou echt rekken mee horen? Henk? Nou, ik zorg dan vanuit mijn liefhebberij naar de natuursport. En dan vind ik Sanhiesters Gossen bijvoorbeeld. Daar heb ik noteer hem. hele verwachtingen van. Ja. Er hebben meer hiesten actief in de natuursport. Elger, bijvoorbeeld op het laatste hiestenkampioenschap bij het indoor. Indo-Friesland. Maar die kwam niet daar binnen. Ik denk, nou, dat is de kampioen. Spietig genoeg voor hij kon het net volhouden. Waarom, weet ik net. Maar hij maakte dat imponerende begin. Dat maakt het er net af, want toen ziet er volgens mij mijn vlaggenwimpel kampioen worden. Ja, misschien heeft die nou wel een super dat er de show in één keer besteld. Samen kennen. Ja, maar die twee, Gossen en Elger, dat ben wel echt topfavorieten. Ik schakel de regerend kampioen ik dan net uit. Want als er nou ergens een adreswedstrijd kampioen in, nou echt picobello ervoor over die kennen. En op het moment supreme Pica laten kennen, bent wel de firma vol, maar uit Lunteren natuurlijk. En maar Doe is de kampioen van vorig jaar. Hij is aan het begin van het programma, hij is aan het werk zoen. En dit voelt hij raar op. Ja, maar dat wil net zeggen dat er nou net bij voorspot. En bijvoorbeeld het team van Van Maan uit dat wil ik zeggen. Ede. Daar ken ik van kampioen. Dat is een station, die liet dat net alleen bij de Friese Indische, maar die liet dat ik bij de Bovenlandse Tuurgiesten ben echt vaak luid dat... beter bezig er haast net. Ik vanuit die hoeken verwacht ik hege resultaten, of beste resultaten maar hier van hun hengsten. Ja, Johanna, is er nog onvullingen? Nou, onvullingen net best. Ik ben het wel helemaal eens met Henk, dat die hengstenstation sowieso door ze al hier natuurlijk slim hun best om ze zo goed mogelijk die hengsten voor te laten brengen. En bij Van Maan rent ik heb wel echt wel leuke hengsten, maar bij Agen ook maar hetzelfde hoor. Tuurlijk. En en bij Charling de Boer denk ik dat er ook wel hele leuke hinders tussen komen. Die had natuurlijk
in 1 jaar draaien naar je dekhengsten krijgen. Dus ik denk dat daar ook nog wel een leuke verrassing uitkomen kan. Ik denk dan aan de Murk bijvoorbeeld. Maar de naaste lichting, Nisse of Pelle of Rutger of Sibren van die fjouwer. Ik heb er al een stuk of 10 nou op de Dat ben echt van die fjouwer, denk ik. Maar Zo zie je maar hoe moeilijk het is. Maar hier al zoveel namen Ja, maar het is ook heel opvallend, dat vind ik wel. Als je just naar de professionaliteit van al die staan die we hier nou even voorbij komen jaren, die is nou mij sprongen vooruit als ik dat vergelijk met 25 street hier waarom. Dat kerst Ja, wat is het verschil dan tussen die verschillende toen werd staan? een kwestie van de minder hiensten bij die presteerden om zijn hienst 4 weken voor de tijd in een donker hok te zetten. Dan namen ze hem op dag van de keuring mei op een vrachtauto en dan kwam er in lauw het za uit de bokswaai. Fris in het jacht en in de muziek en in het volk. En daar rond zijn hinder puur op bluff. Rond hij een kampioenschap aan het zoeken. Voorbeelden minder van. Nou worden die hinders volle meer. Ja, maar dit is een voorbeeld van uit de jaren 70. 70, 80, ja. Ja, maar het verschil van fokkerij en Joert de Daai tussen de Okkema's en de Van Manens. Ja. Ben je er echt verschil tussen? Nee, ben beide gewoon hele professionele bedrijven die ervan bestaan moeten. Dus die halen alles uit de kast om het meest optimale resultaat te bewerkstelligen. Zo simpel is het. Ja, en als dan die ben volle grutter als was Sto heeft. Ja, hè? Maar Do is 24 hinders, zo dat is niet correct. Ja. Maar een Agen Okkema is de grutste van Friesland, denk ik. Ja. Hoeveel hinders zet hij? Ik denk dat Agen gemiddeld het hele jaar 120 hinders alleen nog op stal heeft staan. Ik denk dat die man elkaar wel 300 hinders heeft. Dus ja, die is natuurlijk grut. En nou, waarom te komen natuurlijk op dat vat brengen. Dus, ja, dat Frieske hinder leent zich er niet meer voor. Voorheen konden we hem heel lang in het hok staan litten en broeken. En dan op die keuring, dan moest het maar gebeuren. Maar in die jaren 70 was je net geboren, hè? Nee, maar heel wat filmpjes. Gelukkig hebben we dat bromsje. Ja. We heen die vakkerij, we willen iets meer richting die sport gaan. En die hinders moet ik als atleten begeleid worden. Ja. Nou, ik heb net zo vol mijn voetbal, je wat meer. Maar als je een jong Cambuur of jong Heerenveen, die wordt begeleid zodat een goede topsporter wordt. Nou, als ik zo'n mooie Fries, die moet opleiden worden. En de hinder in de Spartak, die wordt opleiden om op het juiste moment te pieken. Dus ja, die wordt tot de laatste dag, kan die prima teruggetraind worden. Een Frieske hinder, een Frieske dekhinder, dat is een topsporter. Ja, absoluut. Ja, maar dat is juist ook heel nadrukkelijk, dat die hinders volle meer in de sport uitgebracht worden en dus volle meer traind worden. Ja. En beter in de bespiering zitten Precies. en daardoor ook beter kunnen bewegen. Zo aan alle kanten. En langer het volhouden, duurzamer. En een stuk karakter doet natuurlijk ook heel wat. Hè? Hoe reageren ze op die entourage in die hal? Ben ze er cool onder of ben ze zenuwachtig? Kunnen ze mooi rug trainen of rennen ze wat skate? Maar daar kun je dus net op trainen. Nee. Dus dat is echt maar een afwachtje hoe dat is dat stukje karakter wat dan ook een rol speelt. En dan kan je nog zo goed trainen. Uiteindelijk is dat laatste stukje hing het ik al van hoe reageren ze op zo'n hal? Hoe kun je je zenuwen als voorbrenger een beetje onder? Nou, dat scheelt ook. Hè. De voorbrengers natuurlijk ook. Die hebben ik wel enige invloed. Zeker. En dat is weer. Dat was toch aanstaan van. Ja, de gelukkig heb ik een paar hele goede jongens die zichzelf gaan draven. En ik ga hem op je heen. Nou, ik train hem een soort van elkaar. Ik zet er een soort achter. Maar op je heen, dan rist er dus achterom. Ja. Ondruw. Ja. En nou, ik zit er een soort achter op elkaar. En nou hoop ik met op je heen dat ik er ik achter kom. Maar op je heen, is dat nog, moet je daar nog iets speciaals voor kennen? Of zou ik dat herkennen? Nou, je maakt wel shit. Jelmer had hier een Periliden zitten en die zei het heel mooi. Het is het gaspedaal van de auto. Ja. Nou, en soms maak je wat gas waarom Jan, soms maak je wat gas bij Jan. Nou ja, jou je op sommige momenten iets te volle gas. Ja, begint die auto te driften. Nou ja, met hinder begint de krek te galopperen. Dat ja, je moet wel naar het hinder zijn, je moet hem wel kennen. En dan kunnen er ik vragen van hoe vier mat ik hem. Het is net alleen nog maar dom erachterom in. Nee, het is niet heel leuk. Als maar, het op de bok is, dan heeft het zelf bedoeld. De wisselwerking tussen de voorbrenger zelf en de ondruwer is enorm belangrijk. Ja. Hey jongens, hast u trouwens mooi screen? Alle favorieten, Sabine? Dat is misschien wel zo makkelijk. Ik trek me altijd helemaal terug op vrijdagavond en dan wil ik niks meer horen en niemand meer spreken. Ja. Nee, we hebben genoeg namen genoemd. Ja. Zeker, maar ja, wat ik net, de titelverdediger, hast u ook nog neemt. Ja. Maar die fjouwer hiesten van Chardon, het nije hiesten, toch? Ik denk dat die hele goede kans hebben gehad aan Siberen. Ik heb van de Hollands jongen een hele makkelijke manier van rennen. Maar ja, je weet het net. Het is voor zijn hiest in zijn entourage. Ja, het moet dan ik maar correct lukken. Ja. Hier namen heb ik dus nog net jet nou. Oh jee. We hebben al 5 favorieten opneemd. Maar Jurre, Fjouw en Jogge 4, daar jerk je hem dan. Nou, daar ben ik me begonnen. Ja, helemaal in het begin van de uitzending.
Ja, maar nou net bij dit richtje. Als ik vroeg eens naar de favorieten en dan dacht ik stiekem hoop ik dat Jurre het dan nog een keer redt om naar dat record aan te gaan. Zo is de uitzending begonnen. Oh ja, zo ben we begonnen. Zo ben we begonnen. Ja, het is ook de populairste Frieske naam, hè, Jurre? Oh. Ja. Ja, nou ja, het is maar wat je ermee doet. Ja. Jongens, we zijn er eigenlijk wel doorheen. We gaan alle favorieten hebben behandelen. Komende sneur, dan is het zo 4. Gaan we er een beetje zin in? Enorm. Ja, toch? Zeker. Ja, Op de mooiste dag van het jaar. Ja. Ja, toch? Absoluut. Jongens, maak je hem dankzij van je komst naar de studio. Komende sneur, dan is het z'n 4. De hienstekeuring die is trouwens live te volgen bij Omroep Friesland op de radio, op de televisie en vanzelfs ook online. Op hoeveel streams? 4 of 5. 4 streams in talen, Spaans, Engels, Duits, Frans en Fries. En Fries. En misschien ook wel Japans. Er is hier werkelijk geen ontkomen aan. Ik zou zeggen, een heel soort willen daarbij. En graag om de volgende keer. Dag.